Jongens en meisjes, nu moet je eens kijken waar ik ben in Sesamstraat. En dat is momenteel in het Limburgs Museum. En Jippe die heeft me geen uitgenodigd, want al zijn vriendjes zijn er, Jippe. Ja, natuurlijk. Moesten we eens even opletten. Dan gaan we even overal kijken. Ja, en Sesamstraat is al ontzettend oud, want dat is al in 1969 begost. En op 4 januari 1976 was de eerste Nederlandse en Belgische uitzending. Nou, weet je, Pauline, we gaan samen op weg. Dat vind ik een goed idee. Kom mee. We zitten nu in de wagen van Tommy, hè? Maar wie kunt hij heen weer terecht? Ja, Tommy heeft verschillende van deze wagens. En deze wagen is de motor een klein beetje van kapot. Ja, en daarom hebben ze die hier neergezet. Maar ja, Pauline, ik heb zelf de driewieler, weet je wel. En ja, daar ben ik hartstikke content over u, hoor. Ja, ik dacht dat ik wil steeds zeker hebben. Nee, dat gaat bij ons niet in de studio. En ik zal je het vertellen, op mijn driewieler blijf ik ook lekker met de beentjes in beweging. Zo, oh. Ja, we gaan weer lekker verder. Naast me staat Leentje en Leentje is van het Limburgs Museum. En jij kan me vast veel meer vertellen over deze mooie tentoonstelling. Tot 1 september is de tentoonstelling te zien in het Limburgs Museum. En er staat hier het decor van de tv-serie van Sesamstraat opgesteld. En daarnaast zijn er ook nog verschillende huisjes waar kinderen allerlei leuke dingen kunnen doen. Ze kunnen tekenen met Inimini, ze kunnen Inimini aankleden. Ze kunnen naar de slaapkamer van Bert en Ernie in bed stoppen. Er zijn heel veel leuke dingen te doen. Wauw, dat klinkt wel super. En waarom hier? De allereerste opnames van Sesamstraat in Nederland zijn gemaakt in het Limburgse Torm. Wauw, een hele eer, of niet, Jippe? Ja, zeker. Maar Leentje, ik heb ook nog een vraag. Kijk je ook iedere avond naar Sesamstraat? Natuurlijk, Jippe, natuurlijk. Ik ben een hele grote fan van Bert en Ernie. Ja, best ook een beetje een fan van de host van de kinderkraam. Jazeker, natuurlijk. Iedere keer kijk ik ook. Met heel veel plezier. Cool. Oh Jippe, ik weet dat ik hier kan wonen. We zitten hier voor het klokhuis van meneer Aert en er is iets heel speciaals mee. Vertel eens, Jippe. Als kinderen hier naartoe komen met de schoolklas en ze maken zelf een klok, dan kunnen ze een prijs winnen. Zo, oh. Nou, we zijn nu in het klokhuis van meneer Aert en ik ben hier Daphne tegengekomen. Daphne, wat vind jij zo leuk aan deze tentoonstelling? Omdat het hier zo mooi is. Wat vind je zo mooi dan? Nou, al die mooie dingen en die huizen en die klokken allemaal. Ja, mooi hè? Hey, en kijk jij ook iedere avond Sesamstraat? Niet altijd. Bijna wel. Ja. En wie vind jij de allerleukste? Mini. Waarom? Omdat ze zo'n mooie kamer heeft. Wauw, hey meid, nog veel plezier hè? Ja. Wauw, nu begreep ik ook waarom Daphne Inimini de allerleukste vindt. Want ja, dit is de kleedkamer van Inimini en moest je eens kijken. Wat prachtig, zo'n mooie kamer wil ik ook wel. Ja, jongens en meisjes, zit je ooit op de slaapkamer van Pauline geweest? Toen weet je niet wat ze zuus. Die heeft wel 52 jurken, wat dunt je wel niet? Dat is toch veel te veel? Och, dat valt best mee. En Jippe, ik moet ieder weekend toch wel iets leuks aan doen. Jippe, wat is dat nu weer in de vuurnisbak? Ja, hier in deze vuilnisbak, daar zit Oscar in. Hi Oscar, wat kan je me gaat vertellen, wat is er eigenlijk in de vuilnisbak? Hallo Jippe. Wem is dat meisje wat biedig is? Ja, ik zie hier de ganse dag allerlei kinderen lopen. Ik weet niet wat die komen doen. Ja, maar ik ga nu weer naar honger, want hier boven is het zo koud. Ja, wat is dat nu, Oscar? Du kannst niet zomaar weer in de vuilnisbak roepen. Ja, heb ze dat goed schoongemaakt, want anders gaat het die stinken, man, hè? Wow, Jippe, ik vind het zo leuk, hè? Dat ga ook. Ja, Pauline, ik kom al jaren in Sesamstraat. Maar waar gaan we nu naartoe? Jippe, dit is het huisje van Tommy. Zullen we eens kijken of dit doos is? Ja, ik weet niet. Tommy is druk op weg hier. Maar u kunt ze altijd eens bellen. Duw maar op de bel. Ik huur niet, monsieur. Ja, wat rare beltoenen allemaal. Tommy, waar ben je? Ben je hier? Jongens en meisjes, je ziet het. Ik stond hier in de badkamer van Purk. En Jippe, dit heb ik even lekker in bad geduwd, want de stonk toch wel een beetje uur.
Ja, ik denk dat ze Purk ruikt, want Purk dat is een klein varkentje. En de wetsvarkentje is die kunnen behuurlijk stinken uur. Trouwens, ik stink nooit, want je hebt de keiers die bakken iedere dag pakken die een bloemenbad. Zo, oh. Nou, laat me steeds even achter die hoeren wassen. Oh, een beetje rustig aan, we teunt je wel niet, zeg. Dat uit pijn met zo'n borstel. En hier zien we in de slaapkamer. Jeppe, dus is het toch, je liggen Bert en Ernie te slapen. We zitten in de slaapkamer van Bert en Ernie. Ja. En die slapen, pot voor 3 dubbeltjes, ik wil eigenlijk met haar gaan kallen. Want du weet dat ik een vriendje ben van Bert en ook van Ernie. Ja, en ik wil haar eigenlijk vragen wat ze hier de ganse dag doen. Ja, Jeppe, ze zien nu in slapen. Ik zeg, laten we verder gaan. Ja, maar die moet er vanavond weer optreden op de televisie, wat teunt je wel niet. Jongens en meisjes, je moet ook weten dat ze in Sesamstraat ook van alles leert. Want wij zien hier puzzelen, maar Jeppe, er klopt helemaal niks van wat ze hier neer is gelegd. Oh ja, dat zijn de cijfers van 1 tot 10. Ja, tel eens dan. 1, 3, 4, 4, 6, 7, 9, 10. Zo, oh. Ik zei dat er niks van klopte. Laat mij het maar maken. Jongens en meisjes, ik vind het super jammer, maar het is weer het einde van dit item. Leentje, moet ik heel hard bedanken. Ik vond het helemaal geweldig. Fantastisch dat jullie er waren. Ja, super. Ja, jongens en meisjes, en als jij ook een keer wilt komen kijken, het is absoluut de moeite waard hoor, om hier eens naar Sesamstraat heen te gaan. Zo, hoi je hè? Hoi, kom.